In de tweede seizoenshelte is het erop of eronder van Cambuur. Na een week zet de competitie weer uiteen en Cambuur staat op het na laatste plak. De Ljouwers dus oefenen joe thuis in de Graafschap, die het uitkomt in de Jupiler League. De nieuwe linksboeten Elvis Manu, die het Cambuur hier van Feyenoord, stier ik in de basis. Cambuur hoopt het voor 31 januari nog 2 spelers om te loeken die het vooral de voorhoede versterken moeten. Vooral geen de oefenwedstrijd weer de eerste receptie. Financieel gaat het goed met Cambuur. Vanzelfs gaat het ook over het nieuwe stadion. Je hebt gezegd tussen 3 en 5 jaar moet dat stadion er staan. Dat is de termijn waar we rekening mee moeten houden. Gaan we dan meer naar de 3 of naar de 5 jaar? Nou ja, wat mij betreft meer naar de 3 jaar, maar dan zullen we nu wel daadkrachtig moeten worden. En zeker richting de politiek zullen we echt stappen moeten gaan zetten. En we zijn een club die in DNA groot is en daar horen ook faciliteiten bij. Anders hebben we een groot probleem en dat moeten we niet hebben. Cambuur won met 2-1. De ploeg kan met een goed gevoel aan de tweede seizoenshelft te beginnen. Na een week, Go Ahead Eagles, gaat het er echt om.